Welkom bij deze nieuwe video. Vandaag doe ik weer mee met een nieuwe trend. En dat is de regenboog concealer trend. Deze trend heb ik gezien als eerste bij James Charles. Maar hij had inspiratie van Nazra Looks of zoiets. Zet haar Instagram hier in beeld. Dus ik wil ook haar de credits geven voor deze look. Want volgens mij is deze trend door haar begonnen. En nu zie ik het echt al over internet. En ik vind het echt super leuk. Het is niet echt draagbaar of zo, maar het is gewoon wel weer iets leuks, iets nieuws, iets creatiefs. En ik vind het gewoon altijd leuk om dit soort looks te maken. En gewoon een beetje te spelen met make-up. Ik was van plan om alleen maar te maken voor op Instagram. Maar ik dacht, laat me hem ook gewoon doen op mijn kanaal. En dan kunnen we echt uitgebreid zien hoe we dit kunnen maken. En dit soort video's hier op mijn kanaal vind ik ook altijd handig. Want dan kun je weer andere make-up producten in gebruik zien. Die je misschien niet ziet meer in mijn normale video's. Want mijn kanaal is toch wel vooral een testkanaal. Dus je ziet vooral alleen maar nieuwe producten. En vaak zie je iets maar één keer. Terwijl ik het wel echt vaker gebruik. Dus dit soort video's maken af en toe vind ik ook heel leuk. Want dan kan ik weer wat leuke make-up producten laten zien. Dus dat is wat we vandaag gaan doen. Vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze make-up tutorial. Oké, haartjes naar achteren. Ik heb al heel lang geen video meer gemaakt met gewoon mijn haren los. Ik heb niks op mijn gezicht. Het enige wat ik al heb gedaan is mijn wenkies en een dagcreme. En that's it. Ik ga echt voor een volledig dekkend mat gezicht met niet te veel gedoe. Want ik wil het gewoon allemaal heel neutraal houden. Omdat het dus vandaag echt gaat om de concealer. En die is heel fel en heel kleurrijk. Dus ik ga eerst in met mijn favoriete gezichtsolie. En dat is deze van Pixi. Deze olieprimer. Hij is al bijna op zoals je kunt zien. Deze is zo fijn. Vooral als je ingaat met heel veel matte droge producten. Als je dit eronder doet, dan blijft je gezicht toch een beetje vettig zonder dat het helemaal zo uitdroogt, zeg maar. Olie aanbrengen is trouwens niet alleen voor mensen met een droge huid. Ook mensen met een vettige huid moeten olie aanbrengen. Dat is misschien een beetje raar, maar toch moet je het doen. Want als je gezicht te droog wordt, dan maakt je huid juist meer vet aan. En dan wordt je vettige huid nog vettiger. En dat is denk ik helemaal niet wat je wilt. Ik ga even met mijn nieuwe Zara foundation. Hier heb ik een hele video over gemaakt. Mocht je het hebben gemist, daar heb ik de foundation en de concealer getest. Deze is echt heel fijn. Ik heb hem in de kleur W923. En deze heeft echt een volledig dekkende matte finish. Voor concealer ga ik in met deze Wonderwear concealer van Be Creative Makeup. Ook echt een volledig dekkende matte finish in de kleur 5W. Dit is echt zo'n fijne concealer, jongens. Ik hoor echt hier nooit iemand hierover, maar deze is echt fantastisch. En het is gewoon een Nederlands merk. En dat vind ik ook altijd leuk om dan te supporten. Te koop bij Easy Paris. Dan ga ik een beetje cream bronzen met deze Elf Body Bronzer in de kleur Bronzed Belle. Deze is echt heel fijn, maar heb ik al heel lang niet gebruikt. Mensen, kijk even hoe creamy en smooth dit aanbrengt. Dit is zo'n betaalbare merk, maar het heeft echt goede producten. Dan wat poeder om alles vast te lokken. Ik ga in met mijn True Skin poeder van Catrice. Super goedkoop en heel erg fijn. En ik ga niet baken. Ik pak gewoon een beetje van de poeder zo met mijn spons. En dan druk ik het in overal waar ik concealer heb aangebracht. En dan natuurlijk ook wat contour. Ik gebruik mijn Shade & Light paletje van Kat Von D Beauty. En ik gebruik deze onderste kleur. En hiermee ga ik mijn neus contouren. Zo, en dan om mijn gezicht wat te hydrateren ga ik in met mijn Maximal Fixing Spray die bijna op is. Nou jongens, dan is het voor nu eventjes klaar met het gezicht. De hele basis is gelegd. Gewoon een hele basic, volledig dekkende, matte basis. Nu ga ik in met de ogen en dan de concealer. Voor zowel de ogen als de regenboog concealer ga ik het James Charles paletje gebruiken. De samenwerking met Morphe. Want dit paletje heeft echt elke kleur ever, zoals je kunt zien. Dus ideaal voor deze look. Ik zag dat hun allemaal bij deze regenboog concealer look een rode eyeliner aanbrachten. Dus dat ga ik ook doen. Dus ik ga in met deze rode kleur. Hier. En dan ga ik een hele subtiele, naturel wing maken. En niet helemaal tot aan de binnenste hoek, maar ik stop zo in het midden. De kwast die ik gebruik is Subeva 317 Winged Liner kwast. Nou, dat ging echt goed. Dan ga ik in met deze glanzende kleur hier. En die breng ik aan in de binnenste ooghoeken. En ook een beetje op mijn neus om het te highlighten, zeg maar. Gewoon een heel klein beetje, niet te veel. Gewoon zo en dan blend ik het zo uit met mijn vinger. Dan is het tijd voor mascara. Ik denk dat ik geen nep wimpers ga doen, maar het gewoon naturel laat. Met alleen maar mijn normale echte wimpers. Ik heb ook net een lash lift gehad, dus ja, dit is het ideale moment om mijn eigen wimpers te rocken. En ik ga in met mijn favorite mascara sinds ik hem heb gebruikt. En dat is deze zwarte Sky High mascara van
van Maybelline. Cosmic Black versie. Deze is echt fantastisch. Nou, dit ging echt heel erg goed. Ik vind het ook heel mooi, zo rood. Ik kijk altijd wel een beetje uit met rood rondom mijn ogen. Want het kan er al heel snel uitzien alsof je gewoon een ontstoken oog hebt. En dat wil je niet. Maar dit zo is heel subtiel, heel mooi. I like it. En om mijn wimpers nog langer te laten lijken, ga ik ook nog in met een zwart oogpotloodje. En die breng ik aan op de bovenste waterlijn. Nou, dan gaan we nou eindelijk beginnen aan waar deze look om draait. En dat is de regenboog concealer. Voordat ik begin met de gekleurde oogschaduw aan te brengen, ga ik eerst in met een basis. Want je wilt dat de oogschaduw echt popt. Dus ik ga in met deze witte basis van P. Louise in de kleur Rumor 0. Dit is gewoon een witte oogschaduwbasis. En die ga ik aanbrengen hier waar ik normaal concealer doe. Gewoon een klein beetje, niet te veel. Je zou misschien ook gewoon een witte concealer kunnen aanbrengen, maar die heb ik niet. Nou, hier is het nou een stuk witter dan hier, zoals je kunt zien. Dus ik breng hier iets meer aan. Nou, dit ging perfect. Ik heb gewoon een witte concealer nu. Dan ga ik nu gewoon alle kleuren aanbrengen. Het worden, ja, gewoon een soort van regenboogkleurtjes naast elkaar. Ik ga beginnen met deze lichtroze kleur. En ik begin met die kleur hier zo in de binnenste ooghoek. Ik ga het mixen met deze fel roze kleur eronder. Ja, een stuk beter. Kijk, als je het mixt, wordt het zo pastelroze. Heel mooi. Daarnaast ga ik deze blauwe kleur hier aanbrengen. Niet te veel, want het moet een beetje pastel worden. Een beetje wat lichter. Daarnaast ga ik in met deze groene kleur. En daarnaast ga ik in met deze gele kleur en dan daarnaast deze oranje kleur. En dan pak ik weer een klein beetje van die rode kleur die ik ook heb gebruikt voor de eyeliner. En dan ga ik die hier nog een beetje aanbrengen met oranje om het zo mooi in te blenden met die wing. Zo, en nu ga ik alles gewoon nog een beetje extra uitblenden zodat het allemaal mooi in elkaar overgaat. Dit is zo raar. What the F. Dan ga ik weer een beetje van die glanzende kleur hier aanbrengen, want die is nou een beetje, ja, weggevaagd door die roze kleur. En dan ook een beetje van die glanzende kleur onder mijn wenkies. Dan pak ik deze witte matte kleur. En daarmee ga ik alle kleuren een beetje diffuseren. Dus iets minder hard maken. Ik pak gewoon die witte kleur met deze grote kwast. En dan ga ik een beetje zo over alles heen. Dan wordt het iets meer pastel. Dan een nude eyeliner in mijn onderste waterlijn. En ook wat mascara op de onderste wimpers. Ik denk toch dat ik wat nep wimpers ga aanbrengen. Want deze look is gewoon, ja, echt heftig. Ik ga in met mijn Miami Lashes van Lily Lashes. Oké, ja, met de nep wimps is het echt veel beter. Ze zijn lekker heftig, lekker lang. Past echt perfect bij deze concealer look. Nou ga ik ook nog in met een highlighter. En ik ga in met deze roze highlighter van Pixi. Want dat vond ik wel leuk een matchje met de gekleurde concealer. Ja, kijk. Lekker fel roze. Dan de lippen. Ik zie dat iedereen die deze look maakt ingaat met een nude lip, wat ik ook echt begrijp. Maar ik denk toch dat ik de lippen rood ga maken om te matchen met de ooglook. Lijkt mij wel leuk. Dus ik ga in met deze matte liquid lipstick van Anastasia Beverly Hills. Een van mijn favoriete rode liquid lipsticks. Ik ben een paar dagen geleden naar de zoo geweest en deze heb ik toen de hele dag gedragen. Echt super mooi. Dus in de kleur American Doll. En als laatste wat fixing spray. Ik ga in met mijn Morphe Hydrating Spray. En dan zijn we klaar. Dit ziet er zo raar uit. Ik weet niet zo goed wat ik ervan vind. Dit is niet echt, ja, een look waarvan ik denk, oh, die is echt heel mooi. Het is gewoon echt heel uniek gewoon. Het is een hele unieke look. Ik vond het wel heel leuk om het te maken. Zoiets heb ik nog nooit gedaan. Ik denk niet dat ik het voor een tweede keer zou maken. Maar gewoon voor zo één keer om te hebben geëxperimenteerd vind ik wel leuk. Laat me weten wat jullie ervan vinden beneden in de reacties. Ja, heel apart. Ik vind het niet per se mooi of zo. Absoluut niet. Maar goed, zoals ik al zei in de intro. Ik vind het altijd gewoon heel leuk om te spelen en te experimenteren. Dus dit was wel weer iets unieks, iets nieuws, iets leuks. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!